Zoroastristisch. Ben jij even je tekst aan het leren? Zoroastristische toren van stilte. Deze video is onderdeel van ons reisreport van Iran. Een maand lang nemen we je mee door dit prachtige land. Gigantische steden, kleine dorpjes, UNESCO-plekken, bijzondere attracties, ziekenhuizen, verborgen plekken en we vliegen zelfs over de Kaspische Zee. Je vindt alle video's, tips en achtergrondverhalen in onze gratis app. Maar nu eerst terug naar Yazd. Een woestijnstad bekend om zijn modderbedekte huizen in een doolhof van steegjes. De Kanats, de ondergrondse waterleidingen, waar we ook nog langskomen. Maar we beginnen hier hoog boven de stad op een van de twee toren van stiltes. Een heilige plaats van het Zoroastrisme. Het Zoroastrisme, gesticht door de profeet Zoroaster, begon in Iran al ver voor de islam. Cyrus de Grote benoemde het ruim 500 jaar voor Christus ook tot staatsreligie. We kwamen het dan ook al eerder tegen in onze video over Persepolis, maar hier in Yazd is de religie nog een stuk meer aanwezig. De basis van het Zoroastrisme is een sterk dualisme tussen goed en kwaad. Het wordt daarmee ook wel gezien als de uitvinder van de moraal. Maar de zoektocht naar balans en het geven en nemen gaat nog een stuk verder. Een van de meest bijzondere en voor buitenstaanders ongetwijfeld ook meest lugubere elementen van het Zoroastrisme is hun ritueel rondom begrafenissen. Wat ze doen, als iemand overleden is, dan brengen ze het lichaam naar boven, naar de toren van stilte. En dan wordt het overgedragen aan de elementen en dat wil ze wel zeggen als het rot gewoon weg. Maar zowel de bacteriën, maar ook dieren zoals gieren hebben dan vrij spel om het lichaam op te eten. Oké. Wat in Isfahan niet lukte, wat Godfried dus altijd zo graag wil, even een begraafplaats bezoeken. Hij is dicht. Hij is wederom dicht. Ja. Maar als er een begraafplaats is die ik van jou zou mogen bezoeken, Was het deze? dan was het deze. Die vorige had je ook mogen bezoeken. Jawel, maar dit is nog bijzonderder. Wat ga je nu doen? Ja, vragen binnen. Mocht je dat nog niet weten, hij geeft niet op. In de jaren 70 werden de luchtbegrafenissen door de Iraanse overheid verboden en worden Zoroastriërs nu begraven. Iets wat ze zelf als vervuiling van de aarde beschouwen. Daarom worden de lichamen in een compleet afgesloten cementen bak begraven om zo contact en daarmee besmetting van de aarde te voorkomen. Yazd is een zeer belangrijke stad voor alle Zoroastriërs wereldwijd en dat komt door de vuurtempel Atash-Kadeh. Voor de Zoroastriërs is vuur een van de allerbelangrijkste elementen en hier in Atash-Kadeh brandt het allerhoogst haalbare niveau van vuur voor de Zoroastriërs. Nou, dit vuur is niet zomaar een vuur, nee, het is een gecombineerd vuur van 16 verschillende bronnen. Zoals vuur dat is veroorzaakt door bliksem, vuur bij handel, maar ook vuur van crematie. En dat vind ik dan heel erg gek, omdat ze niet aan cremeren deden. Maar ja, hoe dan ook. Dit vuur is net zoals het Olympisch vuur de hele wereld over gereisd. Het is namelijk, dit gebouw bestaat al sinds 1934 en het is al 1500 jaar aan het branden en is overal al geweest. En nu brandt het hier achter mij in toch wat ik vind een vrij klein karig vlammetje. Toegegeven, als je in het verhaal opgaat wil je om de een of andere reden dit vlammetje zien. Maar Marlou heeft daar toch echt een hele andere kijk op. Oké, wij hebben dus een meningsverschil hier in deze vuurtempel. Ja, ik geloof namelijk dat dit vuur inderdaad is samengebracht uit al die 16 bronnen en daadwerkelijk al die tijd al heeft gebrand. Want als je als echte Zoroastriër zwaargelovig bent en de verantwoordelijkheid hebt over het vuur, dat je dat echt wel regelt. Nee, maar kom op, hoeveel jaar is dit? 1500 jaar. 1500 jaar hetzelfde vuur aan. Ik weet zeker dat hier iemand in Iran rondloopt met een schuldgevoel omdat hij dat ding een keer heeft laten uitbranden. Die gaan we zoeken. Op de lijst van meest zinloze attracties om geld voor te vragen hier in Iran staat deze sowieso ook. Voor Marlou zelf dan, hè? Voor mij. Ja. Alleen voor mij. Ja, okay. Let op, mijn mening. Ja, ik dus vind het... ga vooral wel om te kijken of het ook jouw mening is.
Als uiteindelijk de klok de avond inluidt, komen we in aanraking met een typisch fenomeen voor woestijnsteden. We zitten nu midden in een zandstorm. Top! In de volgende video gaan we verder in Yaazd en zien we de knusse steegjes in het centrum, de ondergrondse waterkanalen, de moskee, de Dolat Garden en gaat Godfried eindelijk naar de kapper. Wat je nu ook wilt zien, begin eerst even met abonneren op ons YouTube kanaal op youtube.com/reisreport. Wil je daarna nog meer weten over het Zoroastrisme, lees dan vooral verder in onze app of op onze website. Wil je gewoon verder naar Yaazd, klik dan door naar onze volgende video.